Televidente de Dutch Caribbean Television, feliz anoche, Pablo. Igual na abo que está sintonizando o programa especial aqui, através de DCTV Plus, igual com nos diferentes plataformas, sem dúvida, nos Facebook page, nos website www.dutchcaribbeantv.com, pero também, bopawak is aqui back, riba nos YouTube channel de Dutch Caribbean TV. Awe maneira me indicar, nos tem programa especial. Anto junto com nos tem programa especial aqui, nos tem diferentes pessoas que está fazendo tremendo trabalho, então também está dando muita informação para o que trata o tema especial aqui de transplante de nier, donar de nier, tur informação que abo, que sa está relevante quizás para abo ou um membro de família, ou diz para o conhecimento general de tópico aqui, nante junto conosco. Tá pessoal, noite com suma prazer, me tinha junto comigo, nós tinha Inge Outman, é nefroloog, vez que nos vai explicar aqui que a palavra etanifica, nós tinha também for de Amsterdam, UMC, dus Universiteit Medisch Centrum Amsterdam, professor Frederik Bemelman, então nós tinha junto conosco também Barbara Statie, é verpleegkundige que forma parte do team na Dialyse Centrum na Fundação Maria Dal. Met een eer zeg ik dames, goedenavond. Goedenavond, bedankt voor de uitnodiging. Goed om hier te zijn. Ja. Top. Ik denk belangrijk onderwerp ook om over te spreken. En we hebben dus gasten uit Nederland over, uit het Amsterdam UMC van de niertransplantatieafdeling, waar wij ook onze patiënten naartoe laten gaan voor het krijgen van een niertransplantatie. Ja, heel interessant. Het is een hele grote groep eigenlijk die uit Nederland zijn gekomen voor informatie en ook sessies, dus consult, met de consult. Dus vertel kort daarover, maar ook, wat is een nefroloog? Ja, dat is denk ik belangrijk om mee te beginnen. Een nefroloog is een dokter die speciaal nierziekten behandelt. De nieren, dat zijn organen die zitten in je lichaam. Je hebt er 2, die zitten in je rug eigenlijk. En die zijn belangrijk voor het verwijderen van afvalstoffen uit het lichaam, maar ook voor het verwijderen van vocht. En als je nieren niet meer goed werken, dan zullen op een gegeven moment afvalstoffen zich ophopen en ook kan je moeilijk vocht en zout uitplassen. Nierziekten die kunnen door verschillende oorzaken ontstaan. Ten eerste zijn er aandoeningen die problemen met de nieren kunnen veroorzaken. Dat is een hoge bloeddruk en suikerziekte. Dat zijn 2 aandoeningen die hier heel veel voorkomen. En deze 2 aandoeningen die kunnen de nieren beschadigen, waardoor de nieren minder goed gaan werken. En ook kan je gewoon een bepaalde ziekte in de nier hebben. Je kan bijvoorbeeld kiesten in de nieren hebben. Dat zijn holtes gevuld met vocht, waardoor het goede nierweefsel eigenlijk in de knel komt. En zo zijn er nog een heleboel andere dingen. En wat wij doen is wij behandelen deze mensen met, zo nodig met medicijnen. We proberen te voorkomen dat de nierschade die er is, dat die nog verder verslechtert. Want als dat gebeurt, en als je op een gegeven moment, als je nieren helemaal niet meer goed werken, dan zal je moeten dialyseren of getransplanteerd moeten worden om de functie van de nieren over te nemen. Ja. En ook dat is eigenlijk wat de nefroloog begeleidt. Dus de mensen die dialyseren, we hebben dialyse via de bloedbaan of via het buikvlies. Maar ook de mensen die een niertransplantatie hebben ondergaan. Nee, interessant om te weten. Pues televidente, dat é persona nefroloog, nefrólogo, dat persona que tá soort guia e processo no momento que persona su nier não tá funcionando, guia e processo. Então, net nos tem diferentes pessoas na mesa aqui que também por explica com e guia e também então tem qual processo no momento tem e processo botin que vai over na transplante. Pero bom ser de donor pro me. Dus esse aí também é algo que é super interessante. Dus met de dirigir palavra hoor naar professor Bemelman. Vertel een beetje, want Inge zei zo net dat bij jullie bij Amsterdam UMC, jullie mensen uit Bonaire en ik kan me voorstellen andere eilanden van de ex-Antillen, als ik het zo mag noemen. Vertel een beetje wat er daar gebeurt. Eenmaal een patiënt in Nederland komt en een beetje over de behandeling en hoe vaak
krijgen jullie mensen uit deze kant van de wereld, van de oceaan, laat men zeggen? Ja, nou heel regelmatig. Hè? En wat dokter Inge Oudman al zei, je bent het beste af met je eigen nieren. Hè? Maar als op een gegeven moment de nierfunctie zo laag wordt en je moet gaan dialyseren, juist op dat moment zou je eigenlijk een niertransplantaat moeten hebben. Hè? Want een dialysebehandeling doet het lichaam heel hard slijten. Dat is slecht voor je hart, het is slecht voor je bloedvaten. En een niertransplantatie zorgt eigenlijk dat je veel jonger blijft. En je kunt ook kinderen krijgen, ik noem maar wat, met een niertransplantaat, terwijl dat met een dialysebehandeling moeilijk is. En nu hebben we al vanaf ongeveer 2000 transplanteren we de mensen van Curaçao, Aruba en nu ook Bonaire in Nederland. En hoe dat dan gaat, dat is dat ze hier worden ze gecontroleerd en op de lijst gezet. Zijn ze goed genoeg? Zullen ze de medicijnen goed nemen? Zijn ze goed geïnformeerd? Ze moeten goed daarvan weten. En dan zet dokter Inge Oudman ze op de lijst. En dan komen ze op de wachtlijst van Nederland in aanmerking voor een nier van een overleden persoon. En als er dan zo'n nier beschikbaar is, dan nemen wij contact op met de dokters van de patiënt. En dan vragen we, nou, is het goed met die persoon? Is hij gezond genoeg? En dan moet hij, als de wiede weer gaat, onmiddellijk op het vliegtuig naar Nederland. En dan in Nederland ontvangen we hem in het ziekenhuis. En dan zullen we proberen de transplantatie zo snel mogelijk te doen. En ondertussen is de nier op een machine om te zorgen dat die goed blijft. En dan duurt de operatie meestal een uur of 4 met alles erop en eraan. En de patiënt blijft dan een dag of 10 bij ons in het ziekenhuis. En dan na 10 dagen gaat hij naar een appartement of een hotel. Hij of zij mag een begeleider meenemen. Dat is ook heel belangrijk, hè, want er gebeurt heel veel met je. Ja. En dan na ongeveer 8 tot 12 weken, dan als alles goed is en stabiel en ze zijn een beetje gewend aan hun nieuwe leven, dan gaan ze weer terug naar huis. Ja, Bonaire, Curaçao, Aruba, ja. Hij komt terug op dat lijst. Ik ga even naar Barbara. Barbara is onze verpleegkundige naar Fundación Maria Dalcu. Het trane e parte di dialysecentrum. Barbara, conta-nos e parte palo que te trata bo paciente nang paso promeco llega na e paso camina nang topa ku Dr. Oudman nang topa ku by Holanda pa topa ku professor nan ting urato ku nanta seka bo ibo outro colega nang enang conta nos di e parte e anto sibo por dona nos televidente também lang nos bisno lombes verbeelding com e processo di dialysis atabay paso ja Dr. Oudman explica ku ja etabay eta sucede diferente maneira pero conta-nos di bo expertise, o que é hasi com persona, paciente orientin ku sinta, anto hasi e parte di dialysis. Sì. E paciente ku tabin dialyse, ta dialysa 3 vezes por semana, 4 horas máximo. E ora é nanta se le via di un dialyse catheter ku tawar in cadeia garganta. Of nanta se le via di un shunt, ku ta verbinding di slagader ku e ader, ku ta meting ku hecha prome ku nos preke an. Pero pa e pasiana esa kita nan vida, sina no bivi, no ta bai bon ku nan. Anto e ora e nos por base sa que mais agradável ku ta possível na e dialysis center. Anto ora ku undo ku nefrólogo Dr. Oudman nos ta wak si qua pacienta mais fit possível para nós por começar com o trâmite para fazer todo o onderzoek para por wax e por subir a lista de transplante. Dus para mim subir a lista de transplante tem picos que tem que guardar assim, com sangue, vai ser um urologo, cardiólogo,
Así diferentes testan para probar si en verdad es bien na un trasplante. Yes. Então eu tenho que vai para Elise de espera. Sim. Promee cultuur is Sim. cena. Oké. Dus al word ik je met de Bimbek, ik kom terug op de wachtlijst en donor. Dus we hebben met elkaar te maken. Want de professor had zo net een nier van een overledene persoon. Maar het kan ook van Ja, zeker. een familie, een kennis. Ja. Hoe werkt dat gedeelte van donor? Ja. En Barbara en dokter Altman, dank je ding, doe maar. Want dit is voor informatie, dus hoe meer informatie, hoe beter. Ja, vertel, professor. Nou, een nier van een levende donor is in principe nog veel beter dan een nier van de wachtlijst. En dat heeft met 2 dingen te maken. Ten eerste kun je dus het moment kiezen wanneer je transplanteert. En het beste is dan dat je probeert die hele fase van dialyse over te slaan. En dat is eigenlijk alleen mogelijk met een nier van een levende donor. En het andere is dat het natuurlijk topnieren zijn. Hè? Ja. Want we hebben een apart donorteam en die screent de donor om te zorgen dat die donor oud wordt met die overgebleven nier. Hè? Dat het veilig is, dat hij geen medicijnen hoeft te gebruiken. Nou, en dat kan alleen maar als er 2 hele goede nieren zijn, waarvan hij er dan 1 afstaat. En de ontvanger krijgt dus dan een topnier. Ja. En daardoor zijn die resultaten van levende donatie eigenlijk bijna altijd beter dan van een nier van de wachtlijst. Nou, ik moet zeggen, sommige mensen, ze willen niet eens hun haar knippen, ze willen niks doen. Ja, ze laten appendix, like ik wil rementade mi curpa numa, dus ze zijn bang Ja, om aan hun lijf te komen. ja. Ja, ook al willen ze, want je ziet, het is pijnlijk voor je kennis of je vriend, vriendin, je man, je vrouw of je kind zelfs. Maar er is een drempel van vrees waarover ze komen niet overheen. Ja. Hoe gevaarlijk is het voor een levende donor? Ik weet niet wie van de 2 dokters dat gaat doen. Maar hoe gevaarlijk, wat zijn de risico's? Want je gaat onder de mes, je gaat onder narcose. Dus wat is het? Zijn er minder risico's hoe gezonder je bent? Of we weten dat als iemand bang is, gebeurt er rare dingen in zijn lichaam. Is dat een minpunt? Dus vertel over dat vreesdrempel. Ja, en ik denk dat dat hier ook zeker zo is, want er zijn denk ik hier niet veel mensen die een nier, of tenminste dat weet ik, die een nier hebben gedoneerd. Zoals professor Beeman al zei, is dat als jij een nier wil doneren, dan word je helemaal goed gescreend, onderzocht om te kijken of jij gezond genoeg bent om die nier veilig te kunnen doneren. Ja. En met veilig bedoel ik ook dat je dus kan doorleven met 1 nier zonder dat je zelf op een gegeven moment aan de dialyse belandt bijvoorbeeld. Dus dat betekent dat je je nierfunctie goed moet zijn. Dat betekent dat je suikerziekte, als je een hele ernstige suikerziekte hebt, dan heb je weer kans dat de nieren beschadigt. Dus dat kan dan niet. Dus op die manier wordt dat allemaal heel goed gescreend. Er wordt heel veel uitleg gegeven. En ook stel bij angst, dan zijn er zelfs psychologen, noem maar wat. En ik denk uiteindelijk dat die risico's, natuurlijk elke operatie heeft natuurlijk risico's, dat is gewoon zo, maar dat die risico's heel laag zijn en dan met name voor de lange termijn ook, dat je prima met 1 nier kan doorleven. Ja. En de recovery time, zoals ze zeggen, want de professor had het over dat patiënt, hoe lang het duurt voordat hij of zij gewoon gezellig of beter, laat maar zeggen, tot perfect weer door het leven gaat. Maar voor die donor, hoe lang is het hetzelfde, mas o menos, dezelfde recuperatietijd? Of moeten zij het rustig doen, niet rennen, niet schreeuwen, niet te veel herrie pompen? Dat is altijd goed. En gezond leven.
als ik het goed zeg, mensen zijn vaak wel sneller uit het ziekenhuis, hè, dus na een paar dagen al. Maar er wordt wel altijd ook met werk bijvoorbeeld gezegd dat je 3 maanden... Ja, 6 weken tot 3 maanden. 6 weken tot 3 maanden Ja. niet werkt en het inderdaad rustig aandoet, want je hebt wel hersteltijd nodig. Dus daar moet ook dan de ruimte voor zijn. Hè? Ook qua werk. Hè? Dus het kan natuurlijk niet zo zijn, en dat zal je hier soms toch ook zien, is dat als je niet werkt, dat je dan ook niet betaald krijgt. Ja. En dat is natuurlijk wel een groot probleem. Want het moet wel zo zijn dat dat dan door de verzekering of hoe dan ook, dat gedekt wordt. Ja. Hè? Dus dat je wel gewoon je inkomen krijgt. Op Ja, dat want je moment. redt een leven. Dus, Exact, ja. Weet je, misschien iemand die je niet eens kent. Van dichtbij, ja, hier op Bonaire, iedereen kent elkaar, maar je weet wat ik bedoel. Dus weet je, eenmaal over jouw drempel. Ja, sommige mensen in het leven, ze willen bepaalde dingen doen voordat ze van deze wereld gaat. En sommige mensen willen dat doen, maar informatie en hoe ze dat moeten doen om zoiets moois, zo'n cadeau van het leven te geven. Dus hopelijk via deze programma dat toch wel mensen inspireren om meer informatie te kunnen zoeken. Para os televidentes, nós espero que durante die programa aqui abota haja inspiração para buscar mais informação. Para isso aqui tá diz tika informação que nós do nabo para abo por seguir busca, llama o doctor, llama toma contato com a Fundação Maria Dal, então nampo do nabo informação. Nós não tá bezig com botin com tomar uma decisão manhã que Deus que me sora é um processo, não? Tu coisa em vida é um processo, pero uma vez que você toma a decisão, já botin tour e informação se abo também que vira donor dinheiro direto aqui fora de Bonaire, onde tour e passo nanku nanto ajudabo com para esse algo exitoso. Ora, lagami vai back na Barbara, was abot ding e pa siya ng tres biya pa simanga laga nos bisa. Kung nang animo sa tapos so mencionar ko bota pura baboso, ta purba dia si mas agradável que possível, pero misa ko ora bota guardando ribo chance, bota ribo wachtlijst e po cansado rato. Kung nang animo sa ta durante di nang processo di dialisa. Sí, depende con dialisa também, por sua maneira, professor bem mana bisa, dialisa tá algo obi pisapa bo curva. Dus tin dia também bom, tin dia também menos bom, ko curva tochta queda, onde que quebra. Então, dengue dia não ko bem menos bom, bota mira ko paciente também tá começar mane, ko fada. Que dia me tá unir, me tá ribalista, pero me tá unir. Pero tur costa, nós tem tur dia nós tem bisa lang paciente. Paciente, você bem que não cometa paciente, dus tá opi difícil para o guia paciente de diálise. Me pode imaginar me onde é coisa não que anantavisa a televidente que nós tem é parte aqui do mundo de nosso hospital não lamentavelmente nós tem mais tool de dialisa que qualquer onde é hospital nan grande na Hollanda. Professor, het is heel bekend, dus zelfs op Curaçao en ook denk ik hier op Bonaire, dat de dialysestoelen toch een beetje te veel zijn, laat maar zeggen. Vertel een beetje daarover, hoe komt het dat wij zoveel stoelen in onze dialysecentrum hebben? Ja. Hoe kunnen we dat aanpakken? Dus preventief aanpakken. Ja, ik denk dat die preventie ontzettend belangrijk is. En misschien dat er nog een taboe speelt, hè, dat je naar de dokter gaat. Maar het is belangrijk dat ook de huisartsen erbij betrokken worden. Dat er bij mensen al vroeg bloeddrukken worden gemeten. Dat er gecheckt wordt of ze geen suiker hebben. Ja. Maar misschien zelfs al op de lagere school, dat men begint met leefstijlregels. He, dat mensen niet te dik worden, dat ze gezond eten, een beetje bewegen. En op die manier kun je toch een groot gedeelte van suikerziekte en hoge bloeddruk kun je voorkomen. Dus die preventie is wel heel belangrijk, want inderdaad, de voormalige Antillen staan in de top 10 van nierfalen. En dat is natuurlijk heel vervelend. Dat moeten we proberen te voorkomen. Dr. Altman, wat zijn de signs, de tekens dat, weet je, het gaat een beetje mis met de manieren? Zoals de professor zei,
sommige aandoeningen, de mensen willen niet naar hun arts. Ze wachten wel even, dat taboe van oké, weet je. Dus wat zijn bepaalde tekens dat HIPAA Dat is dus eigenlijk net het gevaar. Tot een bepaald moment merk je eigenlijk niks van een verminderde werking van de nieren. Eigenlijk pas onder de 30%, soms zelfs nog lager, begin je daar klachten van te ervaren. Zoals wat kan gebeuren is vermoeidheid, verminderde eetlust, jeukklachten als het verder vordert. En daarom is het eigenlijk juist zo belangrijk om de bloeddruk te laten controleren, de suiker te laten controleren. Want dat zijn 2 aandoeningen die je goed kan behandelen, waarmee je het ontstaan van nierschade voorkomt. En hoe we dat meten, dat is dan in de beginfase bij de huisarts. Het eerste teken eigenlijk van nierschade is dat er eiwit lekt in de urine. Want de nieren, dat zijn een soort filters met kleine gaatjes. En die eiwitten zijn eigenlijk groter, die gaan er niet door. Maar als die kapot gaan, dan zie je dat die toch in de plas terechtkomen. Dus het is skoema? Exact. Oké. Ja, dat kan als je heel veel eiwit hebt. Maar vaak meten de huisartsen al 1 keer per jaar of er eiwit in de urine zit. En dat kan een teken zijn dat er al schade is. En wat je dan nog beter moet doen is juist oppassen met zout. Er zit heel veel verborgen zout in het eten. Goed de medicijnen voor de hoge bloeddruk gebruiken en de medicijnen voor suikerziekte. Inderdaad goed te bewegen en proberen af te vallen, want ook daarmee behandel je vaak de suikerziekte en de hoge bloeddruk. Dat kan dan ook weer verdwijnen. En wat de huisarts ook doet is dan 1 keer per jaar bloed prikken, want in het bloed meten we dan de nierfunctie. En als je dat dus niet meet, dan weet je het eigenlijk ook niet. Nee. Wauw, dus het is een soort beetje silently komt het. Dus vandaar moet je op je suiker, salu, salu, suco, cultura e coslang pa come mais saudável que possível. Para so maneira, doctor explica que ora já bota 30% of mais abau que o neer não tá falhando. Ja, het tiki laat acaba. Dus nós temos que começar a arriba essa aqui tiki mais preventivo. Ante maneira professor avisa foi na chiquitinho nang emotie nang curva die hasi essa aqui também. We hebben het over kleintjes. Vanaf welke leeftijd kan iemand een donor worden? Nou, officieel vanaf 18 jaar. Maar het moet natuurlijk veilig zijn. En iemand van 18 die heeft nog minstens 70 jaar voor de boeg. Dus dan zijn we heel erg streng. En, want het moet veilig zijn en het moet vrijwillig zijn. Ja, natuurlijk. Dus, ook belangrijk. Dus we houden vooral van donoren die misschien ietsje ouder zijn, die al kinderen hebben gehad bijvoorbeeld. Partners, want je bent toch, als je lang met elkaar samen bent, in gemeenschap van goederen en dan ben je ook in gemeenschap van organen. Klopt, dat is een goeie. En kijk, want als het met de een goed gaat, dan gaat het ook met de ander goed. Dat is altijd, en ook als ouder naar kind, dat is heel voor de ouder ook vaak heel bevredigend. Dat geeft zoveel positieve energie. Als je ziet dat je kind het goed doet, beter is, weer kan leven. Kan iemand geboren worden met nieren die vanaf hun geboorte falen, laat maar zeggen, ze werken niet goed? Een baby, laat maar zeggen? Ja, helaas kan dat. Dat is wel heel zeldzaam, maar het kan wel. En dan moet je ook beginnen met een dialysebehandeling. En dan kun je ze pas transplanteren, want ze groeien slecht als ze een jaar of 2 of ouder zijn. Maar dat is wel een zwaar leven hoor, van meet af aan. En niet alleen zwaar voor het kind, maar ook voor het hele gezin.
Ok. Televidente, hope informação maneira nos indicar. Essa aqui te diz uniapa de informação over de processo de transplante de nier, donor de nier e parte de dialisa para lo que te trata. Ora bo nier não está trabalhando optimalmente, então bota lamentavelmente riba lista de espera. Então nós se essa aqui para e junto com a Fundação Maria Dal para inspirar a abo para buscar mais informação over die com a tour e tópico ng aqui tá hincadem outro. Lamentavelmente nos minutos não está acabando, pois me talaga na nos invitado ng nanting het laatste word, bijna het laatste word. Palo que te trata e tópico na aqui, me tá começar com isso que tá mais leu for de esta a Bárbara está assim que tá verpleegkundige na centro de diálise na Fundação Maria Dal. Bárbara? Sim, me quero aconselhar tu rende para cuidar da saúde. Está más saludable que está posible, pues ahora voy a llegar a un nefrólogo, te voy a llegar a diálise y a dar la cabo. Dank Barbara, então dank para a informação compartilhar conosco tocante de banda de patiënt dan também passou pibiando nos nossa parte e me também agora aqui para professor leuk om u te ontmoeten, heel interessant, we kunnen uren zitten babbelen, maar Zeker. we zitten op televisietijd. Ja. Een paar woorden voor onze kijkers. Ja, ik zou zeggen, leef gezond en informeer je over nierziektes, over niertransplantatie. En dan, ja, als het moet, dan zijn mensen welkom in Nederland. Oké, dokter Oudman, Inge. Ja, leuk en heel interessant. Ik zeg leuk omdat de voorbereidingen heel interessant en voor mij heel laagdrempelig waren. Dat ik alles kon begrijpen. Maar natuurlijk, zoals ik zei, dit is een soort tip om de mensen toch aan te moedigen om meer informatie te krijgen. Dus bedankt dat wij dit kunnen doen met Fundação Maria Dal. Een paar woorden voor onze heel kijkers. erg bedankt voor de uitnodiging. Ik sluit me natuurlijk helemaal bij hun aan. Leef gezond, maar vooral ook ga naar de dokter als het nodig is en laat het controleren. En inderdaad, het is nierziekten zijn voor veel mensen het is toch vrij abstract. En het is denk ik goed om er meer informatie over te krijgen, maar ook wat bijvoorbeeld de mogelijkheden zijn. Mocht je een familielid hebben met een nierziekte. En ook nou, ik denk ook goed om te weten dat het leven voor mensen met een nierziekte, en zeker als je dialyseert, dat toch best wel heel zwaar kan zijn. Dat zie je ook niet altijd van buitenaf. Dus dat is denk ik ook belangrijk voor de steun. Ja. Masha, danki. Pues televidente, jabo atende diferente informação umbiamas, mi nota que da sing repetir essa aqui, eta diz para inspirar abo para buscar mais informação, quizás não somente para bonir, pero dem buscando de informação, para hayasa de mais coisas como para cuidar boa saúde e saúde de boa família. Por sua maneira sempre me avisa, ora não tem mais, tem hope mais gente que tá sentindo falta que o mês tá querer. Me tá invitado também para seguir essa aqui, repetir, Riba Dutch Caribbean TV, su diferente plataforma, incluso a plataforma social de Fundação Maria Dal, sem lubida www.dutchcaribbeantv.com e nosso canal de YouTube. A mim, Meritza Hakmat, sempre um prazer para trazer diferente informação para irrelevante te caminho de botar e nós estamos em outra ocasião de qualquer outro programa especial aqui na Dutch Caribbean Television. Passo essa aqui, o canal para Caribe Holandês. Até depois. Dank je.